voelt wel als een thuiswedstrijd, denk ik. En ja, het is mooi om hier te spelen. Altijd op gras speelt Heerenveen, dus daar hou ik wel van. Ik denk dat ze 4 jaar oud was. Toen had ze een keer, dat herinner ik me nog, een hele simmer lang, elke jong, maar de grote jongens op het sportveld in Haskell altijd voetballen. Elke jong. Even gauw thuis, wat drinken en er weer heen. Dus ja, en het seizoen daarop gingen ze bij VVO de Haskell echt op voetbal. En ja, toen is het net meer voortdoen. In de 42e minuut wordt de stand op 1-1 gebracht door nummer 9 Fenna Kalma. Gaat goed, ik voel me goed daar, ik zit op mijn plek en we hebben een leuk team, we hebben een goed team, veel kwaliteit in het team. Dat zie je ook, daardoor scoor ik doelpunten omdat ik in stelling word gebracht door mijn teamgenoten. Zij is heel gedreven, hè? Dus zij heeft echt de wil, de drive om te scoren. Ze is groot, ze is atletisch, het is wel ja, een mooie sporter om te zien als ze bezig is. Fahrenheit is het leuk om te zien hoe zij zich ontwikkeld heeft en hoe zij op alle vlakken toch zich ontwikkeld heeft en dat er dan op bepaalde momenten niks uitkomt. En dat vind ik voor haar gewoon hartstikke mooi. Zij heeft het werk doen. Ik wil het hoogst haalbaar halen en ik zit nu goed op mijn plek hier bij Twente en ik hoop me hier verder te kunnen ontwikkelen om zo misschien de volgende stap te maken. Is het verwachten dat het zo makkelijk meegaan zoals in het niveau? Je speelt natuurlijk wat Champions League, je hebt nog het goed, maar dat is echt bij Twente die hier naar de orenbal erin. Ja, ik denk wat ik zeg. Ik heb betere spelers om me heen en dat heb ik nodig om doelpunten te scoren en om wedstrijden te winnen. Dus ja, ik moet ook mijn teamgenoten gewoon een groot compliment geven voor hoe zij deze wedstrijden spelen. Champions League bij Twente, bij de A-selectie van het Nederlands elftal. Kniept hij zelfs wel eens in de jerm? Ja, tuurlijk. Ik moet ook realistisch blijven. Ik bedoel, ik ben nu 1 keer mee geweest met het Nederlands elftal, maar dit is eigenlijk nog maar het begin. Want nu gaat het er gewoon om deze kwaliteit van mij vast te houden en door te bouwen en constant blijven. Dat is denk ik het belangrijkste. En ik moet nu niet hard van stapel gaan lopen of zo, dat doe ik ook helemaal niet. Maar ja, wat ik zeg, het begint nu pas net en ik hoop dat ik deze lijn door kan zetten. Ja, natuurlijk is het wel speciaal als je tegen je oude club speelt. Maar ja, ik wil graag doelpunten maken, dus dat ik er dan 2 mag maken, daar ben ik wel blij mee. Ik vind het fantastisch voor haar hoe zij uit de verf komt.
En stiekem ben ik wel een beetje gerust natuurlijk. Maar ik vind vooral mooi, dat me goed, hoe zij uit de verf komt, hoe blij dat ze is. Maar haar plak bij FC Twente. En dat ze zelfs nog een keer met Oranje mooi was. Zij leeft haar droom.